Andere tijden sport. Over naar het Olympisch Stadion in Amsterdam. Ze was nog sneller dan viervoudig Olympisch kampioene Fanny Blankers-Koen. Fouke Dillema zou bijna gaan schitteren op de Olympische Spelen van 1952 in Helsinki. Bijna, want ze werd naar huis gestuurd nadat een seksentest zou hebben uitgewezen dat ze een man was. Fouke Dillema, het sprintwonder uit Friesland. Was ze man of was ze vrouw? Op de 200 meter voor dames gebeurde er iets heel bijzonders. Onze Friese loopster Fouke Dillema liep deze afstand zo snel dat het Nederlands record dat op naam stond van Fanny Blankers-Koen sneuvelde. Goedenavond. Fouke Dillema, een meisje van het Friese platteland. Plotseling is ze daar. In 1950 loopt ze hier in dit Olympisch Stadion als 23-jarige een nieuw Nederlands record op de 200 meter. Tot ongenoegen van de atlete van de eeuw, Fanny Blankers-Koen, die haar kansen op het Europees kampioenschap ziet afnemen. Fanny heeft een nieuwe concurrente, Fouke Dillema, van wie wordt beweerd dat ze een man is. Voor het eerst worden dan in Nederland vrouwelijke atleten verplicht een zogeheten seksentest te ondergaan. De resultaten worden nooit openbaar gemaakt, maar Fouke Dillema wordt onmiddellijk uit het Nederlands team gezet en moet terug naar huis. De Atletiekbond legt haar een levenslange schorsing op. Zwaar gekwetst en teleurgesteld zwijgt Fouke tot haar dood in december van het afgelopen jaar over die affaire. Vandaag gaan we in Andere Tijden Sport op zoek naar de waarheid. Wie zat er achter de verplichte seksentest? En vooral, was Fouke een man of een vrouw? We beginnen onze zoektocht in haar geboortedorp Burum, waar de jaarlijkse hardloopwedstrijd dit keer in het teken staat van Fouke Dillema. De zonde-editie van deze hutrenwedstrijd stier in het teken van Fouke Dillema. De waterroen in speciale t-shirts, maar die kon net bij elke ien de woen uit het verliezen verjitten litten. Hier heb ik mijn hele carrière 1 keer tegen de mogen lopen. In juli, augustus 49. Het was wel heel spannend en ik was erg nerveus. En iedereen kwam Fouke bekijken. En dan mocht ik aan meedoen, dus dat was fantastisch. Want was Fouke al bekend op dat moment? Ja, er was ook sowieso altijd al iets meer publiek hoor. Fouke kwam. Maar Fouke was wereldnieuws. Die kwam heel snel. Men zegt wat goed is, komt snel, maar het was ook snel afgelopen. Ja, Fouke begon zomaar te lopen en daar moest ze in een starthouding. En dat is eerst heel erg wennen. Op de 100 dan lag ze soms gelijk, maar de laatste 50 was ze ongenaakbaar. Ik was zwaar onder de indruk van de capaciteiten van Ze liep nog niet erg mooi, maar daar moest aan geschaafd worden. Maar het was puur een talent dat daar over die grasbaan heen donderde eigenlijk. Hè. Dat was echt een openbaring voor me. Ik dacht, nou, dit wordt de tweede Fanny, maar zo mogelijk nog beter. Dan start Fanny voor de eerste maal op deze middag op de 100 meter tegen een 5-tal loopsters, onder wie de in de laatste tijd sterk op de voorgrond tredende Friese loopster Fouke Dillema, die op de tweede plaats eindigt. Het was nog echt een ruwe diamant. Er moest nog nodig gaan gebeuren, wilden ze een goede loopstijl krijgen. Het was puur op kracht dat ze daar ook liep en won. En als daar een goede trainer aan te pas was gekomen om er een beetje bij te schaven en meer economisch te lopen, nou ja, dan was ze zeker net zo goed geweest als Fanny, mogelijk zelfs beter. Ten slotte de 100 meter dames, waarop de Friese loopster Fouke Dillema haar beste tijd noteerde, 12 seconden. Zij gaf de andere deelnemsters niet veel kans.
Winnen was voor Foekje het meest belangrijke. Ze zei, haar eerste streven was Fanny echt in een persoonlijk duel verslaan. En dan wilde ze verder. Ik denk dat ze zo de Olympische Spelen in het oog had gehad, hoor. Fanny Blankers-Koen traint hier onder leiding van haar echtgenoot en coach Jan Blankers. Fanny Blankers-Koen weet wat het zeggen wil titelhoudster te zijn. En ze is dan ook vast niet van plan nu maar verder op haar lauweren te rusten. De enige die angst voor haar had, echt angst om te verliezen, was Fanny. Die was bang om verslagen te worden. Ja. En Foekje zou haar verslagen hebben? Ik denk een rechtstreeks duel, ja. Welke van de 4 overwinningen heeft u eigenlijk de meeste voldoening gegeven? Ja, de 400 en de 80 meter horde. Ja? Ja, dat zijn beide. Ik dacht dat het een groot voordeel geweest is als je, zoals ik, niet zeker was van overwinningen en zo. En je ging altijd eigenlijk met angst in je schoenen naar de wedstrijden toe. En als iemand maar iets pittig uit een van de startblok ging, dan dacht ik, oh, ze is vast veel beter. Dus ik geloof gewoon dat dat een winstpunt voor me geweest is, dat ik altijd bang voor anderen was en onzeker. Dat gevoel van onzekerheid, ja, ik geloof niet dat je dat kan beïnvloeden, maar je kan het op een zeker moment kan je het wel wegnemen. Je kunt dus weer gaan praten over wat ze kan en dat ze het makkelijk aan kan. Je moet er weer zelfvertrouwen geven. Zo ligt het eigenlijk helemaal. Er was altijd wel een reden om haar te ontwijken. En dat begon op een gegeven moment op te vallen. Dat is geen toeval dat je dan geen zin hebt aan een 200 of een 100 meter en kiest waar Foekje niet loopt. En ja, dat speelt ook mee natuurlijk. Je was oppermachtig en dan ineens komt er een vrouw zomaar uit het niets op. En zonder training en zonder mooi schoeisel of kleding, nou was dat voor iedereen moeilijk na de oorlog. Maar zomaar ineens komt er iemand en die bedreigt je. Steeds winnen, dat is erg fijn, maar je gaat op een gegeven moment merken dat het publiek en de mensen eigenlijk meer voor nummer 2 zijn. Omdat het natuurlijk vervelend is als er altijd dezelfde wint. En dat is ook geloof ik erg menselijk, maar het geeft ook ergens weer een prikkel. Voelde Fanny Blankers en Jan Blankers zich bedreigd door Foekje? Ja, dat blijkt uit alles. Ze hebben het ook, Lotte wel, Fanny heeft het ook gezegd. Ik loop niet tegen een vent, terwijl dat die strijd was met de werkelijkheid. Want ze hadden in de oorlogsjaren al een keer tegen 5 man gelopen. In Amsterdam als trainingsmaatjes, wat op zichzelf helemaal niks bijzonders was natuurlijk. Maar de opmerking van ik loop niet tegen een vent was natuurlijk wel heel raar. Daarmee werd Foekje ineens gediscrimineerd. En begon die hele boel natuurlijk op gang te komen van de aversie tegen. Want ze was doodsbenauwd. En vooral de man, Jan, dat Foekje haar naar de kroon zou steken. Ze hadden de mening dat het een man was. Dan gingen dus wel allerlei verhalen, want ze was erg sterk. En ze hadden over voor een vrouw een beetje meer haargroei. Een snor werd er gezegd, nou ja, dat is natuurlijk onzin. Maar daar lopen zoveel vrouwen rond met een beetje snor. Maar daardoor zijn ze geen man geworden. Dan moet er heel wat meer gebeuren. Ik zie die oude man nog voor me. Hij had een petshop in huis. En een moeder. Dus ze had geen voorbeeld aan waar ze zich aan op kon trekken. Hè? Nou, hier kom je dan binnen. Hier kwam ik ook binnen. Dit is dan de enige toegangsweg, denk ik, vanaf deze kant. Hè? Je kunt dan het dorp wel door. Er is een Hoogstraat, daar heeft ze eerst gewoond. En later in de Hoofdstraat. En dat is deze, dacht ik. Ja. Dit. Ja, het is wel veranderd. Dit huis. Daar heeft ze gewoond. Oh, een heel goed gezin. Een vrolijk en gezellig gezin, wel, ja. Want waren er veel kinderen? Ja, er waren 8, ja. 8 kinderen? Ja. En wie was de oudste? Ik was de oudste, ja. Foekje was de derde.
Want naar wie is Foekje genoemd? Naar mijn opa, want dat was een Foeke. En als Foekje een jongen zou zijn, hoe zou ze dan geheten hebben? Nou, ik denk van Foeke. Ja, want ik had een broer die heet Foeke. Nee, een Foekje. En die broer is later geboren dan Foekje? Ja, die is in 31 geboren. Hoe was Foekje als kind? Nou, ook wel heel spontaan altijd. Ja, ik weet niet beter. Het was een mooi meisje vroeger altijd ook. Ja. Was een echt meisje? Ja. Want later kreeg ze wat mannelijkere trekken. Ja. Maar in haar jeugd was dat niet te zien? Nee. Want vanaf welke leeftijd? Nou, ik denk van in de puberteit, weet ik ook verder niet. Nee. Oh, dat dacht men ook niet zo. Want je wist vroeger ook van niks, hè. Dat was je zusje en beter wist je niet. Nee. Er is nooit getwijfeld in haar jeugdjaren of ze een jongetje of een meisje was? Nee, bij ons niet tenminste. Bij mijn ouders weet ik niet, maar bij ons niet. De zussen onderling die hadden geen twijfel? Nee. Tenminste, daar heb ik nooit iets van bespeurd. Ten opzichte van het westen van het land waren wij provinciaaltjes. Je merkte echt dat ze van een dorp kwam waar weinig te beleven viel. Alle buitenlandse reisjes vond ze prachtig. Ja, dat vond ze schitterend. En ja, er ging voor haar een wereld open. En dat meisje is daar eigenlijk helemaal uit dat dorp weggezogen. En kwam in de publiciteit. Ja, je zag dat zij zich wel optrok aan met name de westerse meiden ook. The 1949, the Britain-France match, I thought would be very easy because I would be able to win. And then they said we're going to invite the Dutch team as well. So the Dutch team came along, but I heard that Fanny Blankers-Koen was not going to run in that team because she disapproved of one of the team. And I couldn't understand what that meant until the Dutch team turned up. And then to my disappointment, I saw Foki Dilemma. And she was this big, tall person with a man's voice, stubble on her chin, and that's a sure sign that they're a man. I was very fit, and the gun went off in 100 metres, and I got to 80 metres, and I was ahead of Foki. I was really going to win, and then the gun went again. And the reason why was because the other Dutch girl was still sitting at the start. So we had to go back, and instead of giving us a rest, the starter sent us straight off again. And I was still panting and exhausted, and with her extra strength as a man, I mean, she was a man, she won the 100, and I was on my knees by that time. Anyway, in the 200 metres, I thought, well, maybe I've got a chance. And I gave it everything I'd got. We were running neck and neck, and I was on a lane just outside Foki Dilemma, and she just beat me by inches. A friend of mine, a Spanish friend, sent me a Spanish newspaper showing Fokia and me coming through the finish together. The caption in Spanish said, if Sylvia hadn't smiled for the camera, she could have won. And I wrote back to him and I said, that wasn't a smile. I was giving all I'd got, and if it looked like a smile, then hard luck, but I was just giving everything I'd got. I just couldn't beat her. En nou iets over je Amerikaanse reis. Hoe zijn je indrukken? Nou, mijn damesatletiek is nog niet zo ontwikkeld in Amerika. En daarom hadden ze me ook eigenlijk een beetje over laten komen. Om eens te laten zien dat niet alle dames mannen hoeven te zijn die atletiek beoefenen. En nu is hier ook nog Jan Blankers. En nu wil ik Jan even vragen, wat is zijn algemene indruk van atletiek in Amerika? Ik heb eigenlijk een reuze goede hoop dat nu Fanny in Amerika heeft gestart. En heeft laten zien dat een vrouw of een meisje best sport kan doen zonder dat ze allerlei onaardige afwijkingen krijgt. Dat misschien in de komende tijd die Amerikaanse dames atletiek een betere kans gaan krijgen. I was beginning to get
disappointed that every time I had an international match, that one of these men turned up. And I just wanted to run against women. There were two Russian women we called them the Press Sisters, and one of them was a shot putter, and I think the other may have been a long jumper or a hurdler, but they were both men without any doubt at all, and they were competing year after year, but we could see they were not women. In fact, you see, nowadays the big problem is drugs, but in those days it was men masquerading as women and competing against women. Op de tweede 100 meter voor dames gebeurde er iets heel bijzonders. Onze Friese loopster Foekje Dillema liep deze afstand zo snel dat het Nederlands record dat op naam stond van Fanny Blankers-Koen sneuvelde. Foekje bracht het op 24/1 seconde. Stel dat Fanny had meegelopen. De Nederlandse atletiekwereld wacht met spanning op dat duel. Foekje moest eruit. Dat was een ding dat zeker is. Er stond een landenwedstrijd op het programma tegen Frankrijk. In Carcassonne, helemaal in het zuiden van Frankrijk. En daar moesten de dames voor dus melden op een station in Utrecht. Maar voordat dat ze zich moesten melden, rolden bij een aantal dames een brief in de bus van dat ze gekeurd moesten worden. En dat waren er 5, en waaronder ook mijn aanstaande vrouw. Die moesten gekeurd worden of ze wel vrouw waren. Ja, dat werd gearrangeerd. Ik heb toen tegen haar gezegd, je moet niet gaan, want het is echt een spelletje. Maar ja, zij zei ook tegen mij van, ja, als ik niet ga, dan word ik buiten de ploeg gezet. Want dat was vroeger het criterium. Als je dus niet welgevallig was of iets niet deed wat de bobo's wilden, dan werd je uit de ploeg gezet. We moesten gewoon ons laten keuren. Ja joh, je accepteerde alles. Nou, dan gaan we toch, gezellig. Zo ging dat. Er waren erbij, zoals Foekje, die was verlegen. Die moest eruit kwijt en die moest naar die dokter. Ja, daarvoor bij een dokter. Ik vind dat geen punt. En nog bezwaar hadden tegen inwendig onderzoek. Nee. Maar ik had al een zoon. Dus die dokter vond dat een onnodige vraag. Foekje moest kalt gesteld worden. Dat was heel duidelijk te opzetten. En die andere dames werden gebruikt als alibi. Waaronder 2 die al een kind hadden. Maar die moesten wel in de verlosstoel gaan zitten en het laten beoordelen. Mijn vrouw is altijd verschrikkelijk kwaad geweest als het ter sprake kwam over het feit dat die artsen zich daarvoor geleend hadden. In het Westeinde ziekenhuis in Den Haag. Toen ze vandaan kwam, was ze echt in de war. Een meisje uit boerenleven komt ineens, moet daar voor een dokter staan. Die begreep er niks van. Ze kon sporten. Maar ze was een concurrent van Fanny. En Fanny had het voor het zeggen en Jan Blankers had het voor het zeggen. Dus ze werd eruit geknald. Dan heb ik ook gelezen weer dat je er aan het eind van dit seizoen zou uitscheiden met lopen. Nou, dit seizoen, ik denk dat ik tot volgend seizoen meega en dan stop. Na de Europese kampioenschap, ik geloof dat je daar nog ja. een appeltje mee te schillen hebt, hè? Ja, daar heb ik nog wel een beetje zin in. Fanny, veel succes. Foekje Dillema, new sprint star of the Netherlands, started running only last year. And an unusually powerful flyer, Dillema has beaten Sylvia Cheeseman. Jack Crump predicts a double for her in the European Championships. I was working for that newspaper, for the magazine, and I saw this photograph on the editor's desk, and I said, what are you going to do with that? And he said, well, we're tipping Foekje Dillema to win the European Championships. And I said, well, I wouldn't do that if I were you, because I don't think she will be in the European Championships, because this morning I received my sex certificate for the Games. That was the first European Games that had the sex test for women. I realised that she won't submit to, or she certainly won't pass the sex test. And he was shocked. And he said, it's very bad of you to say that about Foekje Dillema. So what could I do? So it went to press 3 weeks before it was due to come out on the street. And 1 week later, the Daily Mirror had front page headlines in Britain saying, Dutch girl
refuses to submit to sex test. And of course then it all came out, and unfortunately this article still went ahead in this magazine, World Sports. It was too late to take it out. Ze moesten zich melden dus op het station in Utrecht, want daar vandaan ging de trein naar Carcassonne. Een regelrechte verbinding naar het zuiden van Frankrijk. En daar hebben zich al die dames van de Nederlandse atletiekploeg zich gemeld. En op een gegeven moment werd er gezegd van die ploeg, waar is Foukje? Waar is Foukje? Nou, en Foukje die was niet te zien. Die zat dus al in die trein. Daar werd ze uitgehaald en werd het meegedeeld wat het resultaat was van die keuring. Het was op perron in de trein en toen werd het haar gezegd op perron. En toen kwam ze binnen dat ze niet mee mocht, want ze was geen vrouw. Dat heeft ze zo gezegd tegen Dat u? was, ja, ik ben geen meid, zoiets. En nou, dat was niet leuk. Werd er daarna nog in de trein over gepraat? Ja, natuurlijk. We waren echt onder de indruk. Stelden jullie nog vragen aan Jan Blankers bijvoorbeeld? Nee, want daar kreeg je een antwoord op. Jo, nu is de tijd zo dat de atleten zijn de baas van de trainer. Maar toen niet hoor. Het was puur alleen om Foukje Dillema uit te schakelen. Dat is echt heel duidelijk. Niemand mag daaraan twijfelen. Dat is vooropgezet doel geweest. Pas de maandags daarna kwam dat in de kranten. En ja, dat was een donderslag bij heldere hemel. We waren allemaal perplex. En nou ja, het zal wel. Het zij zo. Meer werd er ook eigenlijk niet op gereageerd. Het werd medegedeeld. Foukje was verleden tijd. Ja, misschien had ze het wel in de gaten dat ze niet was zoals wij. Ze hield er vaak wat meer terug toen ze wat ouder werd. Maar ja, daar dacht je vroeger niet zo om. Maar later dan prakkezeer je er wel eens over. Dan denk je wel, nou, hoe zou het nou met haar geweest zijn? Want ja, we hebben mijn ouders ook wel eens gevraagd. Want toen moest ze naar het ziekenhuis. En omdat ze toen zeiden dat ze mal was, dan is ze naar het ziekenhuis geweest. Vroegen we mijn ouders daarna. Ja, nou, dan wilden ze er niet over praten. Praat me niet over, zei mijn vader en moeder dus. Hoe lang is ze in het ziekenhuis gebleven daarvoor, weet u? Weet ik ook niet. Nee, want wij mochten niet op bezoek. Moeder zei ze geholpen aan de klieren en meer heeft ze niet verteld. Ze kon daar in Friesland ongetwijfeld ook met niemand over het probleem praten. Dus ze zat daar helemaal zelf mee. Ze zal toch op een gegeven moment wel weer in contact gekomen zijn met een dokter. En wat ik begrijp heeft dat dan uiteindelijk gelukkig ook geleid tot medisch handelen. En ook heel verwarrend voor haarzelf moet het geweest zijn. Ook omdat zij, als er al medische kennis was over vrouw en man, zij heeft die kennis niet gehad. Dus ook voor haar moeten dat heel veel vraagtekens zijn geweest van wat is er eigenlijk met mij aan de hand. Foukje Dillema, was ze man of vrouw? Dat is de kwestie waarover nu al bijna 60 jaar wordt gediscussieerd. Is ze destijds terecht naar huis gestuurd of toch niet? Met toestemming van de naaste familie hebben we in het Erasmus Medisch Centrum in Rotterdam DNA van Foukje laten onderzoeken. Om eindelijk een antwoord te kunnen geven op die vraag. In het DNA bepalen 2 zogenaamde geslachtschromosomen of je man of vrouw bent. Vrouwen hebben 2 keer een X-chromosoom, mannen hebben een X, maar ook een Y-chromosoom. Hoe zat dat nu bij Foukje? Om voor eens en voor altijd af te rekenen met het mysterie rond Foukje Dillema gaan we naar Rotterdam. Voor het bewijs. We do all sorts of research, all for crime-solving purposes, techniques that might be used in the future for forensic analysis. Techniques we know now by television also. Yeah, like CSI.
We extracted the DNA for Foike from skin cells that were found on her clothing. We looked at 2 chromosomes, the sex chromosomes, the X and the Y chromosome, to determine exactly what was happening in Foike's case. Wat wij vonden waren X-chromosomen, maar ook een Y-chromosoom. Dus dan zou je onmiddellijk kunnen denken, dus dan was toch Foukje een man. Het bijzondere is dat we meer X-chromosomen vinden dan Y. De enige verklaring die ik heb is dat er sprake is geweest van een mozaïek van cellen waarin 2 X-chromosomen aanwezig zijn, dus genetisch vrouwelijke cellen, met daarnaast cellen waarin X en Y aanwezig zijn, genetisch mannelijke cellen. With Foike's sample, we can see that the X chromosome is much higher than the Y chromosome. It's very rare. Yeah, there aren't many cases in the literature, and I certainly haven't managed to find any before in my career. Ja, en betekent dit nou dat Foukje vrouw was, man was? Wat kunnen we daarover zeggen? Mensen die zijn opgebouwd uit een mozaïek van cellen met 2 X-chromosomen en X en Y. Daarvan is bekend dat die zich kunnen ontwikkelen tot man of tot vrouw. Het is in feite een kwartje wat 2 kanten op kan vallen. Dat is erg afhankelijk van de verhouding tussen XX-cellen en XY-cellen in hun geslachtsklieren. En wat die geslachtsklieren gaan doen. Want dat bepaalt uiteindelijk de situatie. En die geslachtsklieren zouden zich in zo'n situatie kunnen ontwikkelen tot met name zaadballen. Of met name eierstokweefsel. En als ik alle gegevens overzie, dan is voor mij bij Foukje sprake van een situatie waarbij er met name eierstokweefsel aanwezig is geweest, met mogelijk in één van beide eierstokken een klein beetje zaadbalweefsel daarin. In de puberteit kan dat hele kleine beetje zaadbalweefsel wat meer testosteron, dat mannelijk geslachtshormoon, zijn gaan produceren. En dat kan dan dat een beetje vermannelijking waar sprake van is geweest. Ik heb gehoord lichte baardgroei, stemverlaging. Dat zou dat kunnen hebben veroorzaakt. Maar dat is beslist geen reden om nu te gaan roepen van Foukje was een man. Dus voor u was Foukje een vrouw? Op basis van wat ik gezien heb, wat wij gezien hebben, de DNA-waarnemingen en alles wat ik over haar gelezen heb, Foukje was een vrouw. En mijn verhaal is, of je nou een man of een vrouw bent, hangt helemaal niet van het eigen chromosoom af, maar dat hangt er vanaf wat je geslachtskleren doen. Dus ja. Maar ja, wij kunnen eigenlijk nu wel met stelligheid zeggen dat dat ze vrouw was. Ja. Hè? Ja, dat begrijp ik uit alles. Ja, voor ons is het altijd een tante geweest en wij hebben nooit anders gekend als vrouw. En ja, ik ben verschillende keren ook met haar naar het ziekenhuis geweest in Drachten, waar ze dus onder behandeling stond. En ik heb haar ook naakt gezien, hè? Maar ja, ze heeft gewoon vrouwelijke kenmerken. Er is verder aan de buitenkant niks te zien, helemaal niks. Nee, het is heel triest voor u, maar voor de familie en ook voor andere mensen dat het zo is gelopen. Ja. Waarom is het belangrijk dat er nu bewijs... Nu dat gesprek gehoord hebben van deze professor, mogen we en kunnen we aannemen dat alle fabels en verhalen uit de wereld zijn. En iedereen moet maar accepteren dat ze een vrouw was. En iedereen was aan het gissen. Niemand wist het fijne ervan. Alle speculaties te spijt, maar het bewijs is geleverd. Dus, De atlete Foukje Dillema uit Boerum had juist Rioen eindelijk kregen werd ze neffens de familie recht op had. Als een jelle hier naar haar stenen haar records nou officieel in de boeken. En daar bleun het net bij. De heegste baas van de Atletiekunie kwam speciaal naar het graf om de hutrenster postuum te eren. Er is absoluut respect en waardering voor de wijze waarop zij die prestaties heeft geleverd. En er is gewoon ook bij de Atletiekunie moeite met de periode waarin zij daarna dat alles heeft moeten beleven. Foukje Dillema, geen man dus.
postuum in ere hersteld. Ze is nu de trots van het Friese dorp Burum, waar ze haar leven heeft gesleten en waar ze met rust is gelaten. De klap van haar plotselinge schorsing is ze nooit echt te boven gekomen. En als er een poging kwam om tot eerherstel voor haar te komen, dan zei ze dat het voor haar allemaal niet meer hoeft. Fanny Blankers-Koen heeft Foekje dus toch verslagen. Niet op de atletiekbaan, maar daarbuiten. Zonder concurrente Foekje Dillema gaat de vliegende huisvrouw in 1950 naar het Europees kampioenschap atletiek, waar ze daadwerkelijk haar 4 begeerde medailles wint. Nog even voor alle duidelijkheid. Tegenwoordig zou Foekje Dillema gewoon kunnen starten op haar favoriete 100 en 200 meter. En op de Olympische Spelen kunnen laten zien dat zij de snelste is. Meer over Foekje Dillema en de DNA-test kunt u vinden op onze website anderetijdensport.nl. Volgende week zijn we er weer met een Olympisch verhaal. Dan belichten we de gouden race van de rebelse vriendenclub van de Holland 8. Roeien dus. Het werd allemaal wat harder, zeg maar. Met ook wat meer risico's. Dat begrijp ik ook allemaal wel, maar had me iets uitgelegd. De spanning was wel om te snijden, ja. Tegen de Spelen dat hij behoorlijk opgebrand was. 'S Avonds of een paar dagen later, een hele bad vol kotsen. Kom maar. Wayne. Hey, godverdomme. Een levenskampioen, man. Tot zover Andere Tijden Sport. We zien elkaar volgende week. Dezelfde tijd, dezelfde zender. Goedenavond.